Die is door. Ja? Maar dat vind je niet goed. Een les voor boetenlanders Vandaag 1 euro. of etensieren. En een kleinwinkeltje. Nee, maar dan, als je het dan... Het zijn maar een paar dingen van het Grutte Oombod in de Klomp. Een gebouw onder de reek van het Cambuurstadion. Dat is eigenlijk het educatieve centrum voor zinvolle daginvulling. Voor heel veel mensen. Wij hebben in het netwerkcentrum wij hebben 150 tot 200 vrijwilligers. Daar hebben we 2000 mensen die gebruik maken van de diensten van die 150, 200 vrijwilligers. Mensen worden hier weer op een paard geholpen. Trog oren, maar benammen ik trog haar zelfs. Mike Bigleaks hier het even dreig om u te vinden wat hij woer. Dit zijn oesterzwammen. We hebben met rozemarijn en we hebben met uien erbij. Nou stiet er in de keuken en had werkvoen. Oh ja, dat is een mooi verhaal. Dat moeten we niet... Toen wou ik weer rustig in werkzaamheden begonnen. En toen ben ik hier ook begonnen, bij 2 jaar geleden. Nou, ik vind het hier hartstikke leuk. Ik ben hier nog steeds op de dag van vandaag. Nou, ik heb ondertussen ook werk bij Van der Valk gekregen in de keuken. Ik vind het super geweldig om hier in de keuken te zitten. Ja. En ik heb hier heel veel geleerd en ook echt ontdekt dat keuken mijn ding is geworden. Of vlechtelingen voor het eerst op les. Ik ben van Kurdistan. It's my first day here. En is goed. Het is je eerste les. Wat heb je geleerd? De kloren en many things. Het grootste doel is het leefbaarheid van de wijk. Van de wijk zelf, fysiek, sociaal, maar ook mensen verder stappen te maken. Mensen die bijvoorbeeld grotere afstand tot arbeidsmarkt hebben, dan helpen we hier. Nou. Sinan is opbouwwerker. Hij is tegen enthousiast door het project en zocht het groeien. We zijn begonnen voor Oud-Oost. Wij werden gefinancierd door wijkaanpak. Natuurlijk voor Oud-Oost, maar dan gaan we dan stuk bij stuk. Volgend jaar gaan we dan ook naar andere wijken van Leeuwarden. De bedoeling is natuurlijk dat wat we hier hebben, dat het in de hele Leeuwarden of de hele gemeente dat gaat uitrollen. Ook Anne Piet is enthousiast. Hij helpt mensen bij schulden. Had zelfs zijn bagage en dat helpt erbij. Het is eigenlijk alles mijmerkwander. We zijn al die mijmerkwander, dus we kunnen makkelijk ergens weer omvallen. Als we iets net zouden willen of iets net zelf gaan, dan kunnen we bij een oor weer omkomen. Ja, het is dankbaar werk. Tenminste wat wij doen in ieder geval. Ik zeg zoals er keren van, wij kunnen het nooit erger maken, want als werken het komt het. Maar je komt er altijd in voor dat het in ieder geval wat beter is dan het weer. Je kunt mensen weer op een paard helpen. Je krijgt ze weer op het paard dat ze op een gegeven moment zelf zorgen van, wij kunnen het zelf weer oppakken, wij nemen het zelf weer roer. En dan zie je ook dat die mensen op een gegeven moment ook wel zeggen, nou willen wij ook wel bij de kracht van het oplossen. Om ook andere mensen te helpen met hun financiële problemen. Dus zij breidt zich dat ook wel een stukje uit. Zij krijgen meer ervaring deskundigen. Zullen we haar zelf ooit zelf ook in de problemen zitten. En dat gebruiken we nou om te weten hoe alles rint en hoe het eruit en zeilt. We zijn bij de kapper. En waar is de kapper? Ja, dat is ook een prachtig mooi verhaal. Kapper heeft werk gevonden, dus die is er niet. Gelukkig heeft hij werk gevonden voor 30 uur bij een kapsalon in Steens. Zie je mensen hebben werkvoen in het Aroene Jelle hier bij het centrum. Een goed resultaat. Ik weet hoe ik eerst begon in de keuken en hoe ik er nu in sta. Is zeker ook heel anders. Ook anders met dingen omgaan en doen. Ja, wat heeft hier een jongen dat keukenwezen nog meer leert? Nou, gewoon heel sociaal wezen. Ja, dat was wel een belangrijk punt voor mij. Nou, ik ben openlijker geworden. Ik ben veel beter met het team omgaan nu. En dus zetten we mensen in, geven we mogelijkheid tot een toekomst. Ontwikkelen, we spreken ze op talenten, wat ze kunnen. En nou, eigenlijk heel plat gezegd van, we zijn niet meer en niet minder dan zelfvertrouwenfabriek.